Ja, wat leuk voor jou. Ja, daar zijn we weer. Welkom in het magazijn bij Piet Konijn. Laat die veen zijn. Ja. Wat een reacties weer, mensen. Ze staan versteld wat er allemaal gebeurt. En er gebeurt ook heel wat. En ik heb ook voor deze week weer een paar hele aardige inventions. Zoals de uitvinders dat zeggen. Oh, ja. Inventions. Ik heb hier bijvoorbeeld, dat kent u allemaal wel, de zogenaamde 3-seconden-lijm. Je hebt allemaal wel eens dat je even iets wil lijmen, nietwaar? Ja. Maar ja, het is met die dingen altijd zo, hoe maak je het vast en hoe bleef het ook goed hangen? Ja. Van deze, het woord zegt het al, kun je ervan op aan dat hij 3 seconden bleef hangen. Dat is altijd makkelijk, je hebt wel eens van die dingen, die hangen je op en dan wil je ze weghalen, krijg je ze niet meer van de muur af. Dit bleef gewoon exact 3 seconden hangen. Ik hang hem nu op, daar komt hij. Ja. 1, 2... Goed vasthouden even. Ja, ja. Even laten drogen, even aanwrijven. Loslaten. 3, 2, 1. Exact. Ik weet niet wat de... Ja. Het is 1 keer 3 seconden en dan is het voor even. Het is alleen de eerste keer werkt het maar. Ja, ja, nou ja, het is wel makkelijk dat je je eruit moet vrijhouden. Ja. Kopje koffie misschien? Ja, oh, heerlijk. Trek even gezellig. Ja, loop je even mee. Ja. Ik heb hier de koffie al klaarstaan. Ach, lekker. Dus dat is gezegd. Ah, wat verdorie nou weer. Piet Konijn. Ja, mooi. Ja, ik ben op televisie. Oké. Neem je het op? Waar ben ik op 2? Nederland 1. Oké, neem op, hè. Dan kan ik het terugkijken. Ja. Ja hoor, daar. Excuus, moeder belt. Ja, ik ben op tv blijkbaar. Oh. Nederland 1. Oh, wat een kopje koffie, dus we hebben hier gezellig de koffie erbij. Daar hebben we. Oh, wacht even. Die is niet warm meer. Dan doen we wel. Geef niet. Nee, ik heb er een oplossing. Kijk eens, ik heb deze. Dat is de zogenaamde instant koffie. Het woord zegt het al. Ach, dus dat is makkelijk, lekker makkelijk koffie. Hoe werkt dat dan? Ik ga het even laten zien. Het is vers, verse kan het eigenlijk niet. Ja, ja, oh, ik ben benieuwd hoor. Ach, zo. Blik er zo. Blik open. Ja. Dek dat hij eraf. Ja. Oh, je ruikt het al. Ik ruik hem, ja. Kijk eens even. Oh. Daar is hij, ja. Kant en klaar. Lepeltje erin. Koffie aan. Oeh, warm. Zo heeft je moeder dat altijd bedoeld, hè? Ja. Die is ook aan, want voor koffie moet je altijd gaan plassen. Dus ik heb deze nieuwe luiers heb ik uitgevonden. Ja. Dat is een nieuw systeem tegenwoordig. Je weet niet meer wanneer hebben de kinderen geplast, wanneer hebben ze niet geplast. Ja, soms... Dus ik heb deze uitgevonden, daar zit een vochtmeter op. Ach. Dus je trekt hem aan en dan plak je deze vochtmeter plak je op het broekje. Ja. En je ziet zelf wel de schaalverdeling. Hij gaat tot 4 liter. Bij 4 liter is hij vol en dan gaat er een alarm af. Dus dan weet de hele buurt dat de luier vol is. En als je zelf geen eigen hebt, kunnen de buren misschien even uitwerken. Was dat het? Nee, ik heb nog een hele, die moet ik u even laten zien. Luister, loopt u even mee. Ja. Ik had een paar nieuwe schoenen gekocht. Ja. En die heb ik, en dan had ik de schoenendoos, had ik dus. En ik denk, wat doe je met je schoenen? Wat doe je met de schoenendoos? Heb ik weer eens een ouderwetse kijkdoos gemaakt. Oh, u wil een kijkdoos zien. Oh, mag ik ook even kijken? Ja, daar is je voor bedoeld. Hier in de kijk, hier kun je naar binnen kijken. Kun je het zien? Mooi, hè? Wat zijn dat voor zwarte dingen die erin zitten? Zwarte dingen? Ja. Oh, daar zijn mijn schoenen. Dat zoeken we zo wel uit. Dit is ook een mooie uitvinding. Ik dacht, je weet wat tegenwoordig heel gevaarlijk met uien snijden, buiten dat je ervan gaat huilen. Is het altijd een heel gedoe dat je denkt dat je niet in je vingers gaat snijden. Nee, je moet snijden. Oh, eng. Voorzichtig, we moeten het allemaal met beleid doen. Maar het kan gewoon misgaan. Ja, dus, ja. Om dat te voorkomen heb ik een veilige uiensnijer uitgevonden. Veilige uiensnijer. Je legt hem erop. Ja. Ziet u wel, je houdt hem goed vast. Ja. En je kan tjak. Oh. Je kan op de ogen dicht, maakt eigenlijk niet uit. Zie je wel. Je kan niet gebeuren, het is een superveilig, superveilig gezin. Dat kan het ook heel erg handig, hè? Ja. Dat was het. Ja, dat was het voorlopig even. Voor tot nu toe. Deze is ook misschien nog aardig, tot slot misschien. Wat nog een prototype, ik ben er nog mee bezig. Het is nog niet klaar, ik weet niet wat ik ermee moet. Wat is dat? Handschoen. Maar goed, dit was het weer voor deze week. Ik zou zeggen, graag weer tot volgende week. Dit was weer Piet Konijn vanuit het magazijn. Laat die veen zijn.